100 jaar geleden is het hier begonnen. De eerste generatie Elektro van Zorgen startte een bedrijf in IJsendijke. Ondertussen wordt het bedrijf gerund door de 4e en 5e generatie. Reden voor een feestje, reden om hofleverancier te worden. Ja, beste aanwezigen, natuurlijk iedereen van de familie van Zorgen, in speciaal die hier aanwezig is. De medewerkers, familieleden, vrienden, inwoners van IJsendijke, commissaris van de Koning Hugo de Jonge. We gaan zo dadelijk het schild ook onthullen, maar het is vooral een dag van erkenning. De boel onthullen, denk ik. En daar heeft de burgemeester veel ervaring mee en ook ideeën over hoe we dat zouden moeten doen. Dus zullen we de leiding in handen geven aan de burgemeester? Ik dank jullie wel.